Leunen 7, min 2, plus 1. Het laatste elftal van SV Leunen heeft de afgelopen seizoenen zoveel verschillende namen gehad dat het voor iemand van buiten de club waarschijnlijk niet helemaal te volgen is. Het team is ooit begonnen als vriendenelftal. Aan de loop der jaren zijn er een paar mensen gestopt en komen er een paar nieuwe aanwas komt er dan bij. Nieuwe spelers van buiten Leunen of net iets. En ja, dat komt dan bij ons. Wij zijn een team dat overal voor open staat. En ja, dan zeggen we tegen de jongens van kom erbij, we zijn gezellig, het is leuk. En ja, sommigen zijn blijven plakken en anderen die gaan weer verder. Het blijft een beetje doorwisselen. Het zijn allemaal geen topvoetballers, want niemand komt er ooit in de selectie van ons. En de jongens vinden het eigenlijk zo leuk dat ze dit jaar allemaal nieuwe klompen hebben. We hebben ook allemaal bepaalde namen, dus ik heb allemaal gezorgd dat ze dit jaar allemaal klompen kregen. En ja, wat komt er dan als een verrassing uit? Dat de jongens zeggen, ja, de klompen moeten ook gezegend worden, want het is toch een product wat erbij hoort bij het werk en zo. En na de thuiswedstrijd tegen Wittehorst afgelopen zondag was het dan zover. Pastoor Miedema betrad het veld voor het zegenen van het nieuwe voetbalschoeisel. De cup meegenomen met de kleine oren. En er zit geen miswijn in, maar ik heb al wel iets verder bier zien staan. Dus we gaan snel beginnen voordat de schuim weg is. Hartelijk welkom bij deze korte plechtigheid. Het is voor mij de eerste keer dat ik klompen mag zegenen. Ik doe wel eens fietsen zegenen of een auto of een brandweerwagen. Maar dit is een unicum. Na de inzegening was het tijd om de voetbalklompen in gebruik te nemen. En Leunen 7 zou Leunen 7 niet zijn als dit niet op een ludieke manier werd gedaan. We hebben een klomp penalty trofee. Dus we gaan dadelijk allemaal op de klomp een penalty nemen. Die er niet inschieten, die moet €1 extra geven en dat geven we dadelijk aan een goed doel. Ja, wij hadden vorig seizoen hadden we 5 penalties tegen gehad en toen hebben we 5 op 5 hebben ze gemaakt. Dus ik ga ervan uit dat het vandaag ook weer goed komt. Of het meteen het verwachte resultaat gaf, is moeilijk in te schatten. Al lijkt een hele wedstrijd op klompen spelen nog in Brug te ver. Nou, we gaan niet op klompen voetballen. Ik heb het een keer de warming-up gedaan op klompen en ja, dat ging toch niet ideaal. Maar we doen ze wel aan voor de wedstrijd. We komen met z'n allen bij elkaar met klompen aan. Dan gaan we naar de tegenstander toe of thuis spelen. En dan in de kleedlokaal gaan we toch wel de voetbalschoenen aan. Want ja, het blijft toch gewoon voetbal spelen. Al worden de 90 minuten er dus niet mee volgemaakt, Karel ziet in ieder geval de mogelijkheid om de klompen nog op een andere zondagse activiteit te dragen. Ik weet wel dat ze eens een keer met carnaval zo'n hele groep met de klompen naar de kerk gegaan zijn. Dat zou wel mooi zijn, vroeger gingen ze ook allemaal met de klompen naar de kerk.